4 jaar naartoe geleefd. En dan ben ik ook nog zo gek om met mijn hoofd van Sanne in de ring te gaan staan. Ik heb het verhaal van Ernesto Hoost willen vertellen tegen de achtergrond van de opkomst van het kickboksen in Nederland en in Japan. Je ontkomt er daarbij, als je een boek over kickboksen schrijft, in deze tijd niet aan om ook over de randverschijnselen te praten, die nou eenmaal onmiskenbaar met het kickboksen zijn verbonden. Het is vooral een boek over een topatleet en die in zijn omgeving helaas wel eens te maken heeft gehad met de randverschijnselen. En daarin staande heeft weten te blijven. Ik ben er trots op dat Jens het heel mooi heeft opgeschreven, heel mooi heeft verwoord. Dat is voor mij denk ik het belangrijkste. Wat heel bijzonder is, en waar ik ook heel trots op ben, is dat burgemeester van Amsterdam, Ebert van der Laan, mijn eerste boek in ontvangst heeft willen nemen, ondanks zijn voornemens om kickboksgala's eventueel te verbieden. Ernesto Hoost is relatief bekend in Nederland, maar het staat niet in verhouding tot zijn status in Japan, waar er koffiebekers van hem zijn, poppetjes, waar hij op billboards had afgebeeld, in tv-shows figureert en waar het zelfs zo gek wordt dat Japanners gewoon om een trap van hem smeken. Wat bijvoorbeeld heel vaak in Japan gebeurt, is dat mensen willen dat je ze een low kick geeft, een harde trap op hun benen. En dan zeggen ze ook, please give me hard low kick, give me hard low kick. Nou ja, ik heb dat één keer gedaan, echt heel hard. En die man die had er gewoon 2 maanden last van. Ik ben op zoek naar het boek De Kickboxer van Jens Oldenkalter. Heeft u die? Dat hadden wij gisteren binnengekregen, maar het is meteen uitverkocht. Uitverkocht. Gaan we naar de volgende. Ik zoek De Kickboxer van Jens Oldenkalter. Die is helemaal op. We hadden vanmorgen een mooie stapel binnen, maar het is maak al je gebeurd. Ik maak absoluut geen grap. Ben jij uitverkocht?